Het is gebruiksvriendelijk, veilig en heeft verschillende handige functies voor zowel particuliere als zakelijke klanten. Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. En we beginnen met het bericht dat volgens ontvanger Trona de ontvanger systematisch wordt aangevallen. Bij verschillende gelegenheden is geprobeerd om de goede naam van de landsontvanger van Curaçao te schaden. En dat is een van de reacties van Alfonso Trona, die reageert op het uitlekken van een ruzie tussen hem en minister van Financiën Javier Silvania. Trona en Silvania gingen tegen elkaar in. Er kwamen veel scheldwoorden naar voren en dergelijke. Er is veel over gesproken. Maar volgens Trona heeft het er allemaal mee te maken dat er acties zijn die erop zijn gericht om systematisch schade toe te brengen aan de eer en goede naam van de landsontvanger. Ik beschouw deze situatie als zeer ernstig en een groot risico voor het openbaar belang en voor de stabiliteit van onze financiële instellingen. Hij heeft het over een goed georchestreerde video en hij wil niet werken aan een populair imago. Ik ben alleen hier om de waarheid te spreken en ik ben geen politicus, maar een ambtenaar. Vakbonden zien narcistisch karakter bij minister. Dat is een van de reacties van de vakbonden die gisteren hebben vergaderd over die situatie tussen minister Silvania en Alfonso Trona, de hoofd van de ontvanger. De vakbonden SAP, APVO, NAPB, CITEC en STRAF hebben een vergadering gehouden. Vanmiddag geven ze een persconferentie, maar in ieder geval is duidelijk dat er sprake is van een unanieme afkeuring van de manier waarop mensen door minister Silvania worden behandeld. Amado Fieltjes van SAP, die zegt dat de handelingen van de minister duidelijk narcistische kenmerken vertonen. Toerist overlijdt na duik Playa Forti. De politie van Curaçao heeft gisteren bekendgemaakt dat afgelopen zaterdag een Amerikaanse toerist om het leven is gekomen bij Playa Forti in Westpunt. De man sprong van een klif in zee, maar heeft dit niet overleefd. Politieagenten van bureau Barber en Politu kwamen ter plaatse na een melding. Daar konden ze niks anders meer voor de man doen dan de dood vaststellen. De familie in Amerika wordt op de hoogte gesteld. Aqualectra geeft commerciële obligaties uit. Water- en stroombedrijf Aqualectra heeft afgelopen woensdag een commerciële obligatie gelanceerd om verdere investeringen mogelijk te maken. Deze obligatie maakt het mogelijk dat meer organisaties en bedrijven investeren met een bedrag van 50.000 gulden en een rente van tussen de 5 en 5,2% en een looptijd van respectievelijk 5,5 en 7 jaar. Dus volgens Aqualectra de eerste keer dat een lokaal overheidsbedrijf een commerciële obligatie uitgeeft die verhandelbaar zal zijn via de Dutch Caribbean Stock Exchange, zo liet het bedrijf gisteren weten. Aanhouding voor ontvoering. Zaterdagavond kreeg de Curaçaose politie een melding van een mogelijke ontvoering bij een hotel in Scharlo. De man zou een vrouw hebben bedreigd en gedwongen in een auto te stappen. De toeristenpolitie Politour werd erop naar een adres in de wijk Popo gestuurd om het stel te vinden, maar daar waren ze niet aanwezig. Uiteindelijk bleek dat het stel terug was gegaan naar het hotel. Toen de politie kwam was de man van 25 jaar erg agressief en hij is gearresteerd. De zaak is verder in onderzoek. FPK komt met video's over verstandig budgetteren. De Curaçaose Consumentenstichting Fondation Pan Consumidor begint vandaag met het plaatsen van een reeks korte en educatieve video's op sociale media met aandacht voor digitale bewustwording en het geven van budgetteringstips. In deze serie korte video's willen ze onder meer bewustwording creëren over gratis e-maildiensten, online persoonlijke veiligheid, privacy, online fraude en hoe je je privacy kunt beschermen. Maar ook video's met budgetteringstips waar mensen tips krijgen over het verantwoord beheren van hun inkomsten. De video's worden vandaag vanaf 3 uur geplaatst en het gaat om in totaal 15 korte video's die dagelijks zullen worden gedeeld. Auto vliegt in brand na botsing. Dat gebeurde afgelopen weekend. Zondagochtend vroeg is een auto volledig uitgebrand na een aanrijding. Het incident vond plaats op de hoek van de Bahamasweg en de Blanquillaweg. Het ongeluk werd veroorzaakt door het niet verlenen van voorrang.
Toen een van de voertuigen niet stopte voor het andere, vloog de ene auto op de andere en de kleinere auto vloog direct in brand. De brandweer werd snel opgeroepen, maar kon niet voorkomen dat de auto volledig uitbrandde. Het andere voertuig botste tegen de muur van een erf. We gaan even over naar een break. We zijn zo bij u terug. Vida te mobilier. Ibo merece uma maneira mais fácil para atender bom assunto na bancário. Com a app novo de Banco de Caribe, tudo custa na bom alcance. Login fácil, hace transferência rápido e bo saldo sempre na mão. Tudo em solo aplicação. Descargue for the App Store of Google Play, registrar em diz algum passo e começar a explorar a world. Rápido, seguro e desenhar para quadra com boa necessidade. Banco de Caribe. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht, Extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. We beginnen op Aruba, want daar viel afgelopen weekend alweer de 7e verkeersdode van het jaar. Zondagavond rond 10:30 kreeg de politiecentrale op Aruba een melding van een verkeersongeval ter hoogte van Cayena Mal. Daarbij een auto en een motor betrokken waren. Bij aankomst troffen de agenten een aanrijding aan tussen een witte bestelwagen en een zwarte BMW motor. Maar bij de aankomst van de politie reageerde de bestuurder van de motor al niet meer. Het ambulancepersoneel verleende eerste hulp, maar kon helaas niets meer voor de bestuurder betekenen. Het is een 21-jarige man uit Venezuela, Danny Leoni Davila, die om het leven is gekomen. En zoals gezegd is het al de 7e verkeersdode op ons buureiland. Selectie begint met voorbereiding. Een belangrijke week voor de Curaçaose voetbalselectie. Want ze spelen deze week zowel tegen Jamaica als tegen Trinidad en Tobago. Allebei wedstrijden thuis op 10 oktober en op 14 oktober. Dus ik zeg de belangrijke week, maar het zijn natuurlijk eigenlijk de week voor de belangrijke wedstrijden. 10 oktober en 14 oktober moet het gebeuren. En als beide wedstrijden worden gewonnen, dan maken we heel veel kans om ons te kwalificeren voor het WK. De komende 4 wedstrijden zijn cruciaal, stelde bondscoach Dick Advocaat. Want in november zijn er ook nog 2 wedstrijden en dan moet Curaçao uit tegen Bermuda en Jamaica. En Corendon en Extra willen dat zoveel mogelijk mensen kunnen genieten van deze belangrijke wedstrijd. En afgelopen weekend werden kaartjes uitgedeeld in Zambiel. En zoals u ziet was het daar een drukte van belang. Veel mensen willen natuurlijk de nationale trots toejuichen. En op deze manier kunnen ze dat ook doen met dank aan Corendon en Extra. Jostie Band op Curaçao. Het is een bijzonder optreden geweest. Want de Jostie Band trad afgelopen weekend op in Brakkeput mei. Later deze week zullen ze een besloten concert geven in de Paleistuin. En op 9 oktober geven ze een gratis openmaakconcert in Riffort. Het gaat om muzikanten met een beperking. In Nederland zijn ze heel bekend en ze gaan ook steeds meer over de landsgrenzen. En het was ook een belangrijk concert omdat veel mensen aanwezig waren en ook lokale jonge muzikanten mee konden doen met de Jostie Band. Dan gaan we naar een interview met Richaileen Elisa. Zij is van Elisa Academy en die brengen later deze maand op zaterdag 18 oktober een bijzondere musical gebaseerd op de jaren 60 musical Hairspray. Hij heet ook Hairspray, maar hij is helemaal in het papiaments. En het is een speciale twist
En het is ook een speciale bijeenkomst voor de leerlingen van de Elisa Academy. Die op die manier laten zien waar ze allemaal mee bezig zijn. Zang, dans, muziek, vele mooie zaken. En we spraken erover met Richalien Elisa van Elisa Academy. Richalien Elisa van Elisa Academy, welkom. Vorig jaar was je hier, toen hadden jullie een hele mooie musical gemaakt van Romeo en Juliet. Vertaald in het papiaments, heel veel werk. Nu hebben jullie weer een mooie musical, Hairspray. Wat voor musical is dat? Nou, Hairspray is de musical die dan wordt gespeeld in de jaren 60. Waar heel veel veranderingen zijn gebeurd. En de musical gaat over Tracy. Het is een meisje die een beetje vol is. Ja. En ze wil eigenlijk heel graag dansen in een televisieprogramma. Maar de mensen zeggen dat is niks voor jou. Ja, de mensen zeggen nee, het is niks voor jou. Zoals je nu eruit ziet, nou, het kan niet, et cetera. En het lukt. Het gaat lukken wel. En ze denkt dat inclusiviteit echt heel belangrijk is. Dus het is een musical, het is eigenlijk een feest. Er gaat heel veel gebeuren met dans, gezang. De kinderen gaan ook acteren natuurlijk. Het is echt heel leuk. Heel leuk. Leuk zeg. En waarom ben je op die musical gekomen, op Hairspray? Nou, wij zijn eigenlijk niet echt op Hairspray gekomen. De kinderen zijn ermee gekomen. Goed zo. Ja, want we wilden eigenlijk Nemo met hun doen. In de eerste instantie. Maar ze zeiden nee, we willen eigenlijk geen dieren spelen. En ze wouden eigenlijk Hairspray, want ze zijn ook preteens. Dus, nou, we hebben naar hun geluisterd. En dan zijn we voor Hairspray gegaan. Leuk. Je hebt een theateracademie, Elisa. Kinderen die komen daar, die doen allerlei soorten van cultuur, zang, dans enzovoort. En dit is dan zeg maar het hoogtepunt qua optredens van het jaar? Zo'n musical? Ja, we zijn een theaterschool. En theater is natuurlijk echt heel breed van alles. En deze klas, ze zijn al 4... Het is het 5e jaar bij Elisa Academy. Die zijn echt heel klein begonnen. Ja, zijn heel jong begonnen. Nu zijn ze tussen 10 en 11 jaar. En we dachten, oké, het is wel tijd om echt een hele grote productie met hun te gaan doen. En ze waren heel enthousiast. Dus het is heel spannend, moet ik eerlijk zeggen. Ja, want het is heel veel werk. Natuurlijk het is niet alleen maar een theatervoorstelling, maar zang, dans komt erbij kijken. Dus het is eigenlijk heel veel. Maar ze kunnen het wel en ze zijn super enthousiast. Goed zo. Wanneer treden jullie op? We treden op 18 oktober bij World Trade Center in het auditorium. En we hebben twee shows. Ja, 1 om 3 uur en eentje om 7 uur. Goed zo. En de kaartjes kunnen mensen gewoon kopen bij jullie? Of waar kunnen ze bij ons, bij Elisa Academy. Bij Bargestraat 31A. En op social media zetten we eigenlijk elke dag hoe laat we open zijn, dat ze dan de kaartjes kunnen komen kopen. Leuk. Ja. En het is in het WTC en het is in het papiaments. Dat moet er ook bij zeggen. Je hebt het weer helemaal vertaald. Ja, het is in het papiaments. We hebben de liedjes helemaal in het papiaments vertaald. En de voorstelling ook helemaal in het papiaments. En we hebben een aantal aanpassingen gedaan, want het is voor kinderen en voor volwassenen. Dus de hele familie. Succes. Dankjewel. En dan gaan we voor internationaal nieuws naar Mexico, want Claudia Sheinbaum vierde zondag haar eerste jaar als president van Mexico. Dat deed ze met duizenden aanhangers en ze presenteerde een omvangrijk sociaal hulpprogramma. Ze noemde dat het meest ambitieuze in de geschiedenis. Het is gebaseerd op het vertrouwen van ons volk en op het principe dat sociale rechten de basis vormen van welzijn. Daarnaast tonen ze zich ook zeker van het bereiken van een goed akkoord met de Verenigde Staten. De handel met de Verenigde Staten is cruciaal voor de Mexicaanse economie en voor de financiering van Sheinbaums ambitieuze sociale agenda. Dit jaar bedraagt de sociale investering ongeveer $54 miljard. Opvallend is ook dat cijfers bekend zijn gemaakt van wat Mexicanen jaarlijks overmaken naar hun familie in Amerika. Er wordt jaarlijks bijna $65 miljard overgemaakt. Maar dat daalt elke maand omdat Trump hard bezig is om illegale Mexicanen het land uit te zetten. Daarnaast is Amerika bezig met het verhogen van de importtarieven. En dat allemaal maakt het volgens Sheinbaum heel belangrijk dat er een goed akkoord komt. Maar ze heeft alle vertrouwen dat dat gaat lukken tussen Mexico en Amerika. En daarmee zijn we aan het einde gekomen van deze aflevering van Access Journaal. We zijn er morgen weer en ik hoop u ook. Beste, tot ziens. Dag.